Ik ben hier met Suze Zijlstra om te praten over haar boek De Voormoeders en de batiks die daarin voorkomen. Of eigenlijk de batiks die op haar pad zijn gekomen. Het heeft een kleine rol, maar toch heel leuk om over te spreken. Als zijnde in een batik spreekuur. Dus welkom Suze. Wel? Het boek, want het is vorig jaar uitgekomen, toch? Ja, afgelopen september is het uitgekomen, dus dat is alweer bijna een half jaar geleden. Ik ben van huis uit historicus en schrijver en lange tijd wel bezig gehouden met de koloniale geschiedenis, maar dan meer van de Atlantische wereld. Maar toen kwam ik op een gegeven moment op verschillende geschiedenissen van de VOC natuurlijk. En daar viel op dat het heel vaak over mannen gaat, terwijl natuurlijk de vrouwen ook een rol hebben gespeeld in deze geschiedenis. En dat wist ik onder andere dankzij een stamboom die al was opgesteld van mijn voorouders, waarvan een verre voorvader begin de 18e eeuw met de VOC naar Azië ging en daar getrouwd is met een vrouw van Europees-Aziatische afkomst. En wat ik voor mijn boek heb gedaan is gekeken via die stamboomlijn elke keer welke vrouwen zijn daar nou in mijn lijn te vinden. En dat heb ik dan over mijn voormoeders. En daar is dus het boek is een soort van zoektocht door de geschiedenis heen. Elk hoofdstuk gaat over een vrouw. En zo heb ik geprobeerd van die vroege 18e eeuw tot en met eigenlijk het heden die geschiedenis te bekijken. Wat ik heel leuk vind, dat het eigenlijk begint echt met jouw letterlijke reis naar Indonesië op zoek naar de plekken waar deze voormoeders zich in Indonesië bevonden. Kun je daar iets over zeggen hoe dat was om die reis te maken? Omdat je dan in een hele andere context natuurlijk onderzoek gaat doen of op een hele andere manier. Ja, dat is wel. Het was voor mij uiteindelijk vooral. Ik was er zelf nog nooit geweest. En mijn oma, heeft voor de context, dat is de enige grootouder die ik heb gekend. En zij kwam daar vandaan, is in 1955 naar Nederland gemigreerd, samen met haar man en mijn opa en zoontje en dochter. En die dochter is mijn moeder dan. En zij vertelde altijd heel veel over haar geschiedenis daar. En zoals in wel meer Indische families denk ik vooral de positieve verhalen. Van hoe mooi haar jeugd daar was. En dat is natuurlijk heel erg vanuit haar specifieke blikken gezien. Maar daarmee had ik ook veel locaties en veel erover gehoord. En ook van familieleden die later wel zijn teruggegaan. Maar voor mij was het altijd ook een beetje zo'n grote onderneming. Juist omdat er zoveel verhalen aan vastzaten. Ja. Dus ik had het tot dan toe niet gedaan. Maar toen had ik op een gegeven moment besloten dat ik dit boek zou gaan schrijven. En toen dacht ik van ik kan dit niet schrijven zonder niet in ieder geval er heel even te zijn geweest. En ik was echt maar. Dus ik voelde me misschien meer een toerist dan echt onderzoeker. Behalve dan dat ik op onderzoek was naar mijn eigen familie. Ik heb vooral dan de plaatsen opgezocht die voor mijn familie belangrijk waren. Dat is in de 19e, 20e eeuw. Nou ja, met name 20e eeuw rondom Surabaya. Ja. En de 18e eeuw speelde zich wat betreft de lijn waar ik naar keek vooral af op Sulawesi in de stad Makassar. Dus daar ben ik ook heen geweest. En daar is tegenwoordig nog een VOC-fort te vinden. Zoals het is ondertussen gerestaureerd. Maar daar kon je dus wel naartoe en iets van sporen vinden. Maar ook weer heel selectief natuurlijk. Van wat er wel is bewaard gebleven en wat er niet is bewaard gebleven. Omdat ik natuurlijk altijd kijk naar wat mensen dragen, was me eigenlijk meteen opgevallen dat er weinig batikdragers in het boek voorkomen. Dus ik wilde eigenlijk vragen van hoe zit het met batikdragen in jouw familie? En ook hoe zit het met eventueel oude foto's waar wel batikdragers op te zien zijn of op andere manieren naar voren komt? Ja. Nee, het is wel goed dat je het zegt inderdaad. Want zeker in de foto's zie je dat de meeste Europese kleding dragen voor de nette foto van het gaat dan om Indo-Europese families, dus zowel Europees als Aziatische afkomst. Maar die proberen in ieder geval voor die foto's echt, zeker ook al in de late 19e eeuw, echt, wat zou ik zeggen, te voldoen aan die kledingnormen van hoe het in Europa gedaan wordt. Inderdaad, die foto van die 3 mensen, dat is dan de oma van mijn oma staat daarop.
Ja. En zij heeft echt van die, nou ja, het zal niet comfortabel zijn geweest in de tropen volgens mij. Echt een corset lijkt het ook Ja. eronder te Ja. zitten. Ja. Ja, en dat zegt natuurlijk niet dat zij geen batik zou hebben gedragen. Maar ze heeft er in ieder geval voor gekozen om voor zo'n formeel studioportret die Europese kleding te dragen. Ja. Wat nog wel leuk is om te noemen, is dat ik heb het in de 18e eeuw, als ik de voormoeders daar bekijk, heb ik het niet heel expliciet over kleding gehad. Niet heel uitgebreid in ieder geval. Maar er zijn wel inventarissen waar je ook kan zien dat ze wel degelijk, dan gaat het weer over Europees-Aziatische vrouwen, dat die zowel de Hollandse rokken hebben, zeg maar, als de kabaya en de batik en andere vormen van stof die ze ongetwijfeld ook als rok zullen hebben gebruikt. Ah ja, want die inventarissen werden eigenlijk gemaakt op het moment dat ze dan als erfenis opgemaakt werd? Ja. Oké. Een paar van die pagina's kunnen al heel veel vertellen over hoe de familie op dat moment leefde. En zeker van die late 19e en 20e eeuw is er ook fotomateriaal overgebleven. En als je wat verder teruggaat, zeker die 18e eeuw heb ik voornamelijk in archieven gekeken, want dat zijn verhalen die zijn niet bewaard gebleven in de familie althans. Nou ja, we zullen het straks nog over de belangrijkste batikdraagster, althans degene die is zeker. Die komt eraan, ja. Dat heb ik nog niet genoemd, maar die hebben we dus ook wel degelijk. Ja. En ja, veel verhalen van mijn oma in ieder geval, wat betreft de 20e eeuw en ook van andere familieleden. Voor de 19e eeuw heb ik ook veel familieberichten in kranten en dat soort dingen. Wat ik eigenlijk heb gedaan is vooral naar die familieleden zoeken en dan daarnaast literatuur die al geschreven is door historici over de context en zo gebruiken om een soort van de bredere historische lijnen te kunnen schetsen. Ja, ik vond het ook daarom heel leuk om mij als bron erin voor te zien komen over de batik. Ja, uiteraard. Ja. Dus dat is echt wel een eer. Ook heel leuk, omdat inderdaad eigenlijk de voormoeder die we gaan bespreken was eigenlijk is de enige, denk ik, die in batik is gefotografeerd. Maar het vermoeden is natuurlijk dat de andere dames het ook droegen, alleen zijn die niet zo gefotografeerd. Ja, het is echt een heel mooi, waardevol boek. En we gaan wat verder inzoomen dus op één eigenlijk van de voormoeders. De aanleiding dat ik haar al ontmoet had, eigenlijk, was omdat we in contact kwamen. Nou, hoe lang is het geleden? 1,5 jaar geleden, denk ik. Meer dan 2 jaar geleden. Want ik herinner me dat ik voor de hele coronacrisis hebben we er al contact over gehad. Ik kreeg een berichtje van jou van ik wil eigenlijk een visitekaartje laten maken met iets wat refereert aan mijn onderzoek en aan waar ik mee bezig ben. Ken je iemand die dat kan doen? Waarop ik dus zei van, nou, dat zou ik wel willen doen. Toen was mijn vraag dus ook van, zijn er eigenlijk batikdragers waarop we het eventueel, waar ik inspiratie uit kan halen. Toen kreeg ik de foto van oma Des, een aantal volgens mij de eerste keer ook. Waarop ze te zien is in een sarong kabaya. En ik heb me toen laten inspireren door eigenlijk één van die batiks die ze droeg. Maar ik dacht, misschien eerst even iets meer over oma Des, voordat ik in het visitekaartje verhaal verder duik. Wie is ze? Hier op de foto zie je haar staan naast mijn opa. En zij is zelf de oma van mijn oma. En ze heet Tan Kim Nyo. Ja. Haar moeder was Chinees en haar vader was waarschijnlijk Europees. Ze is in 1870 geboren. En hier zie je, geloof ik, op die huwelijksreis van mijn grootouders, wat geloof ik, begin jaren 50 in de 20e eeuw was. Dus ze is daar al aardig op leeftijd. Destijds in de 19e eeuw met mijn, de opa van mijn oma natuurlijk getrouwd. Zij was toen nog maar 17 jaar oud, vrij jong. Ze zijn getrouwd, het was Midden-Java, waar ze toen zich bevonden. Eigenlijk is het Cornelia die op de cover van het boek prijkt. Het is haar schoonmoeder
Moeder, ja. Ja, Ja, dus ik had het een beetje, dus natuurlijk, daarmee wordt het boek soms een beetje ingewikkeld qua familielijnen, maar ik wilde haar zo graag noemen omdat zij, nou ja, niet alleen maar inderdaad een batikdraagster is, maar omdat zij ook weer net een andere achtergrond heeft dan de meeste Indo-Europese vrouwen die ik bespreek in het boek. ja, Zeker met haar Chinese afkomst onder andere, maar ook, ja, ik had een brief van haar gevonden waar ze aan de regering ter plaatse vraagt of haar inboedel die ze in beheer had van haar moeder die overleden was, althans die zij niet in beheer had, maar die iemand anders in beheer had en die doet dat niet goed. Dus dan schrijft ze een boze brief en dan krijg je opeens in die late 19e eeuw opeens van die vrouwen zelf te horen ook. Dus dat soort elementen dacht ik van ja, dat is juist die variëteit aan vrouwen vond ik belangrijk om te laten zien. ja. Omdat, nou ja, zo'n specifieke lijn is ook maar één lijn. Waar er juist zoveel meer te vertellen is. En Zeker. Ik denk dat het inderdaad aan haar ook heel kenmerkend op die foto's is. En zeker ook nog in de midden 20e eeuw liep ze dus ook in ieder geval thuis met haar sarong, batik sarong. Uit het boek schrijf je heel mooi van, toen ik de foto's voor het eerst zag, kon ik de uitdrukken van Oma Des niet goed lezen. Maar toen ik verder keek naar haar gezicht, bleek ze met haar kledingkeus heel uitgesproken te zijn. Ja. Nou, dat is een vrouw naar mijn hart. Want inderdaad, ze draagt dus eigenlijk de sarong kabaya. Op de foto's die ik heb gezien, heeft ze dan een witte kabaya en een shogun-kleurige maar op deze heeft ze een mooie donkere, dus misschien een wat chicere voor de gelegenheid of misschien op dat moment een andere keuze, want ze is hier wat jonger, denk ik, dan op de andere foto's die ik heb gekregen. Dat denk ik ook, ja. Maar was ze natuurlijk al een beetje op leeftijd. Het is misschien nog wel leuk om te noemen. Wij noemen haar Oma Des. Ze heette dus dan Pignon, maar wij noemen haar Oma Des omdat ze later is hertrouwd met een man, Gustave de Sauvagy. En ik ken haar dus in de verhalen van mijn oma altijd als Oma Des, want de Sauvagy werd dan afgekort. En zo leeft ze dan in mijn hoofd. Maar verschillende namen. Ja. En ze heeft ook een Europese naam nog weer. Dus een soort van... Jacoba kwam ik tegen. Johanna Jacoba. Johanna Jacoba, inderdaad. Ja, dat is dan een naam die ze waarschijnlijk kreeg bij het eerste huwelijk. Of... Het zou kunnen dat ze die heeft aangenomen bijvoorbeeld misschien bij een bekering naar christendom. Dat weet ik niet. Dat heb ik niet kunnen terugvinden. Maar het is in ieder geval een naam die ze zelf dan ook in haar correspondentie gebruikt. Maar dan gebruikt ze ook nog steeds haar Chinese naam. Ze is dus ze heeft een Chinese Europese achtergrond. Maar de kleding die ze draagt is echt Javaans, midden-Javaans. Ja. En we hadden het er ook over dat ze inderdaad uit die omgeving, of in ieder geval ze is daar geweest of getrouwd. Ja, of, daar woonde ze op het moment van haar huwelijk en daar heeft ze, voor zover ik kan zien, wel een best aantal jaar gewoond. Ja. Maar later in haar leven woont ze een stuk oostelijker, echt Oost-Java. Ja. En dat is ook waar deze foto is genomen, in Glenmore. Ja, waar zij dan woont op dat moment. En daar woont ze dan al een tijd. Volgens mij echt al tientallen jaren op het moment dat deze foto is genomen. Maar kennelijk heeft ze dus toch, en dat vond ik zo mooi, omdat jij echt kon vertellen van, dit is echt zo'n midden-Javaanse stijl. Kennelijk heeft ze die dus heel erg vastgehouden, ook na haar verhuizing naar Oost-Java. En dat vond ik wel, dat is ook wat ik bedoel met dat karakter en zo, dat ze dus heel uitgesproken wel die bepaalde stijl had. Ja, zeker. In die tijd droegen natuurlijk heel veel mensen meer westerse kleding. Dus de keuze om echt sarong kabaya te blijven is natuurlijk deels van een oudere generatie. Maar ook zeker een trots, denk ik. Dat hoort daar echt bij. En het doek wat ze op deze foto aan heeft, met de donkere kabaya, is eigenlijk een parang motief. En parang is een heel bekend motief. Ik heb een moderne versie even hier. Oh, wauw. Ja. Dus een parang wordt echt gezien als een zogezegd vorstenlandenmotief, als we het hebben in de oude stijl, maar vandaag de dag zeg je batik kraton. Het is een motief wat dus door de royals, de sultan, gedragen werd. Maar die hadden zo hun eigen
parang motief. Dus het is een familienaam van motieven. En ik heb geprobeerd om te achterhalen van, kan ik de echte parang op naam brengen? Want ik heb een prachtig boek, Batik Klassiek, waar echt allerlei motieven in staan. Maar ik kan wel even laten zien. Dus het is ingewikkeld, want de foto is niet heel gedetailleerd. En zoals je ziet zijn er heel veel soorten parangs. Het is ook zo'n klein fotootje, het origineel. Dus dat maakt natuurlijk, als je het opblaast, dan is hij nog steeds wat aan de vage kant. Maar heel mooi om te zien. Maar je kunt duidelijk zien dat het echt om een parang gaat. En dat was in die tijd dat zij hem droeg echt niet meer alleen maar voor de sultan. Maar omdat het vanuit de royal family gedragen werd, was dat natuurlijk een heel populair motief. Waarmee je ook, het staat eigenlijk symbool voor kracht en daadkracht. Dus ik denk ook een passende batik voor haar. Ja, wat ik over haar lees en hoorde, ze was ook niet altijd makkelijk. Mijn oma vond haar een fantastische oma, maar dat was ze niet voor. Ik bedoel, ze had ook bedienden die ze echt niet goed behandelden. Dus in die zin keek mijn oma natuurlijk heel erg vanuit het kleinkindperspectief, maar ze was ingewikkeld. Ja, een strenge vrouw, las ik. Komt ook naar voren, ja, precies. Dan maken we even een stapje terug naar het visitekaartje. Want toen ik dus daarmee aan de gang ging, ging ik natuurlijk kijken naar wat droeg ze nou eigenlijk. Die ze hier draagt, heeft de hoofdinspiratie gevormd. Toen kwam ik dit tegen. Dat is uit het boek van Liesje de Leeuw, Gedragen doeken. En daarin zit een rok. Dus op de andere pagina is die in zijn geheel te zien, waarin één klein stukje overeenkomt met de batik. Dus toen dacht ik, nou, heel mooi, zo'n engel met van die bladeren ertussen. Dus ik dacht bij mezelf, als ik de engelen zou vervangen met voormoeders en de plant tot een soort levensboom zou maken, dan kan ik daar een mooi ontwerp mee maken. Het ontwerp, daar heb ik ook gekeken naar de kleding die gedragen werd door oma Des. Dus ik had deze als uitgangspunt gemaakt. Ik heb ergens het visitekaartje ook. Heb je hem ook? Heb je hem ook? Ja. Okay. Dus ik heb het motief laten herhalen om het eigenlijk overeen te laten komen met een batik motief. Ja, dat is prachtig. En dan aan de andere kant heb je ook nog zeg maar een soort van... hoe noemde je dat ook weer? Eigenlijk, het is dan een sierrandje, maar het is wat bij batiks vaak aan de onderzijde. Maar het leuke is dat, ik had dan dat motief natuurlijk gemaakt en gaandeweg met het zoeken kwam uiteindelijk ook nog wat meer informatie over die batik op mijn pad. Mede doordat een verzamelaar die ik ken, John Eng, heeft dus dezelfde batik in zijn verzameling. De oorspronkelijke met de engelen en de bloembladeren. En het bijzondere vind ik ook van die batik is eigenlijk dat het een vrij nieuw motief is. Dus het is een wat latere mode van echt rond de jaren 40, 50. Want ook de batik fragmentje wat voorkomt in gedragen doeken is meegekomen in de oorlogstijd naar Nederland toe. Ja, het is dus een batik chap, dus het was iets wat dan, dit motief werd dan veelvuldig gemaakt of geproduceerd. En dat was dus omdat het op dat moment heel populair was. Je maakte geen chap van iets wat niet veel verkocht, dus het was waarschijnlijk een motief wat vrouwen op allerlei manieren wilden dragen. En wat dus echt in de jaren, eigenlijk al vanaf de jaren 20 bestond er een motief met figuren van engelen erin. Toen werd het eigenlijk in tules gemaakt, dus handgetekende batik. En dat is waarschijnlijk zo populair geworden dat het dan uiteindelijk tot chap gemaakt is. Dus ze liep dan in de hedendaagse mode, zo gezegd. Mode. Ja, mooi. We hebben nog natuurlijk de prachtige... er is nog een familiefoto waarop ze dan ook zit in een hele mooie sarong met een
ja, dat is een kaboom-achtig motief. Weer een motief wat dus vanuit de Royal Family komt. Maar ze heeft het in een hele moderne versie. Ik moet ook zeggen dat ik heb in een paar groepen gegooid van hoe heet deze? Omdat het heel moeilijk is om de exacte naam ervan te vinden. Kaboom is dus ook iets wat dan ja, door allerlei royalty werd gedragen, maar later eigenlijk ook weer door iedereen. Dus ik had een fotootje. Dus hier zie je ook de kaboom. Ook de mooie Sogan kleuren. Dus ja, het is zwart-wit, maar we weten dat het de kleur heeft zoals de batiks achter mij. Want die zijn eigenlijk altijd van deze herhalende motieven. Ja, en dat laten ze ook heel mooi zien dat ze dus ja, echt meeliep met de mode, zo gezegd. Omdat vanaf de onafhankelijkheid van Indonesië wordt ook een nieuw batik geïntroduceerd, Batik Indonesia. En dan worden er dus motieven gecreëerd van een combinatie van Noordkust batiks met de vorstenlanden, de Kraton batiks. En ja, die opdracht wordt echt in de jaren 50 eigenlijk gegeven. Dus de batiks die dan op de markt komen zijn met vernieuwende motieven, maar wel in de stijl van wat er eerder was. Echt ja, hartstikke leuk om al aan de hand van eigenlijk 3 foto's en de verhalen die we weten van haar al een beetje mee te gaan met het verhaal achter deze voormoeder. Dus heel leuk om samen naar te kijken. Ja, er is natuurlijk al heel veel aandacht geweest voor het boek. Ik vind het ook heel leuk om te zien dat het niet alleen voor mensen inspirerend is met een Nederlands-Indische familiegeschiedenis, maar überhaupt. Laten we het hebben over onze voormoeders. Waarom gebeurt dat zo weinig? En dat zie je, dat is natuurlijk, wat dat betreft voel ik me ook deel van een trend hoor. Want ik ben zeker niet de eerste. Weet je, er zijn verschillende boeken ook, die ook wat betreft Nederlandse families en zo, die aandacht aan het verleggen zijn. Ja. En ja, er is gelukkig steeds meer aandacht voor ook. Vrouwen hebben ook een rol gespeeld in deze geschiedenis. Ja. Zeker. Ja, voor mij altijd heel belangrijk om naar te kijken, want ik kijk natuurlijk altijd vanuit een batenkant wat een echte vrouwengeschiedenis is en daardoor ook extra in de marges. En ik moet je daarom ook echt bedanken, want toen ik zelf met onderzoek bezig was ik een keer naar een voorpresentatie over dit onderzoek van jou. En dat had bij mij, gaf dat een hele mooie spark, omdat ik kon heel veel niet vinden. En dan denk je op een gegeven moment, kan ik het niet vinden omdat het niet klopt. Of is het gewoon er niet over geschreven. En dan merk je dus heel erg van, oké, dan moeten we dus werken met wat we wel hebben. En daarom vind ik het ook heel leuk om een beetje naar die foto's te kijken. Omdat het toch echt dingen kan vertellen zonder dat je alle gegevens hebt over zo'n persoon. En, ja, heel erg. En wat dat betreft was ik juist heel erg blij met wat jij aan input kon geven. Want je kijkt het gewoon vanuit een ander perspectief. En zoals je als historicus ook leert om bepaalde geschreven bronnen te analyseren. Dus kledingbronnen is een vak waar ik niet thuis in ben. Maar waar dus, zoals jij laat zien, echt heel goed nog zoveel meer over te vertellen valt. Dan ja, precies. Ja, dus als er nog meer foto's boven water komen, laat het me weten. Dat lijkt me heel leuk om er samen naar te kijken. En al heel leuk om op jouw visitekaartje te mogen prijken. Ik hoop dat die dit jaar uitgedeeld kan worden. Eindelijk. Ja. Het heeft gewoon een verhaal. En dat maakt dat zo'n kaartje net gewoon meer is dan het gebruikelijke kaartje, denk ik. Ja. Nee, hartstikke leuk om op deze manier een bijdrage te mogen leveren. En om ook kennis te maken op een persoonlijke manier met de vrouwen in het boek en met jou. Dus ja, dankjewel daarvoor. En voor de uitnodiging. Fantastisch.